Mijn gast is Pieter Kobelens. Hij is voormalig MIVD-baas en generaal-majoor buitendienst. En als het over de wereld van inlichtingen gaat, dan is het ook altijd heel interessant om aan jou de vraag te stellen. Welke vraag wordt nou niet gesteld door media, door politiek leiders, in de hele discussie die we wel zouden moeten stellen op basis van inlichtingenwerk, wat jullie allemaal zien? Want jullie zien altijd meer dan dat wij zien. Ja, omdat je, als je bij een inlichtingendienst werkt, dan probeer je ook de grotere verbanden te zien. En ik noemde net het land al. Iran is hier een ongelooflijk groot meesterbrein achter. We focussen ons nu op de resultaten van al die narigheid. Iran ondersteunt zowel Hezbollah als Hamas. En het is een publiek geheim dat de raketten die gebruikt worden daar vandaan komen, en later ook de technieken om ze daardoor zelf te kunnen maken en op Israël te vuren. En dat doen ze ook het hele jaar door. Ik bedoel, ze raken niet altijd wat, maar er wordt regelmatig gevuurd op Israël. Wat wij vergeten is dat we kijken naar Iran als een land wat misschien een nucleaire macht zou kunnen worden, en vanuit dat oogpunt klein moet worden gehouden. Maar het is gewoon een meesterbrein die dat radicale islamitische ondersteunt. Mm-hmm. Dat bewijzen ze met nare voorbeelden uit het eigen land ten aanzien van vrouwen, kleding, et cetera ook. Dus de vraag die gesteld zou moeten worden, is Iran het meesterbrein? En wat doen we daar dan tegen? Ja, en waarom wordt die vraag zo weinig gesteld? Ja, omdat geopolitiek ongelooflijk ingewikkeld is natuurlijk. Rusland heeft banden met de islam. We hebben de situatie in de Oekraïne, waardoor de band tussen Iran en Rusland verstevigd is. Terwijl de Russen ook weer een band hebben met de Israëli's. Het zit natuurlijk allemaal wel een beetje in elkaar. Mm-hmm. Als een, werd van de week ook in jouw programma gezet, een soort van Gordiaanse knoop. Dus daar kan ik niet zomaar een oplossing voor bedenken. Maar Iran is het meesterbrein en daar zou iets aan gedaan moeten worden. En als je kijkt naar wat er nu allemaal gebeurt, hè, want je hebt natuurlijk die afschuwelijke aanval van 7 oktober, maar daarna zijn er natuurlijk nog heel veel andere zaken gebeurd. Waaruit kan je opmaken dat Iran hier dus echt wel een grotere rol speelt dan wij met z'n allen bespreken? Nou, jouw cliffhanger om mij te vragen hoe het allemaal zo heeft kunnen komen met zo'n knappe inlichtingendienst. Een van de redenen is dat het, zoals het nu geanalyseerd wordt, een ongelooflijk slim in elkaar gezette aanval is. Zowel terroristisch als ook met raketten. En nou, weet je wat? Zullen we even de kettingvraag uitspelen? Want anders dan kan ik hem niet meer plaatsen. Want ik sprak hier namelijk ook over met Bernard Hammelburg, onze BNR buitenland commentator. En die wilde dit van je weten. Wat is er fout gegaan bij de Israëlische geheime dienst? En ik stel die vraag omdat hij daar goede contacten heeft en had. Dus hij kent de Israëlische geheime dienst, hij weet hoe ze werken. Wat is er hier fout gegaan? En zeker voor Netanyahu, Mr. Security. Ja, daar kan ik het volgende op zeggen. Wat ik net al hiervoor aangaf, het is een ongelooflijk minutieus goed geplande aanval geweest over een terroristische as en door middel van raketten, zeg maar een militaire as. En in Israël heb je een dienst, heet de Shabak. Die is alleen maar bedoeld om aanslagen van terroristen te voorkomen. En je hebt natuurlijk de IDI, de Israëlische strijdkrachten, die natuurlijk raketten en andere aanvallen bekijken. Als die dingen samenkomen, heb je opeens twee organisaties die behoorlijk wat informatie te verwerken krijgen en plotseling met elkaar moeten gaan samenwerken. Dat is overigens niet de oorzaak dat men het gemist heeft. Waarschijnlijk, met dus een dikke slag om de arm, is het als volgt gegaan. Gaza heeft geen Joodse nederzettingen. Daar heeft men, omdat men, ik spreek even vanuit Israëlisch perspectief, regelmatig last had van terroristische aanvallen en dreiging vanuit Gaza, een grote muur omheen gezet, tot grote ergernis van velen. En is daardoor een soort openluchtgevangenis geworden. Daar staan ook sensorsystemen op, ze hebben satellieten die dat in de gaten houden. Mm-hmm. En ook dus vanuit zee wordt er van alles in de gaten gehouden. Hè? Dus en het is echt, beschrijf even die muur nog voor de mensen die dat niet duidelijk in beeld hebben. Het is niet alleen muur, het is prikkeldraad. Er liggen allerlei sensorsystemen in. Je kunt daar niet zomaar naar binnen en naar buiten. De Israëli's hebben dat redelijk hermetisch afgesloten, behalve dat een stukje wat richting Egypte gaat. Ik geloof 140.000 ton ijzer en staal. Ja. En tal van camera's, sensoren en radarsystemen. Nou, je ziet hoe snel dat aan de kant wordt gegooid als je met motorrijders erheen wil. Dus het heeft
heeft dus toch zijn zwaktes gehad. In ieder geval, als jij denkt dat je daarmee een dreiging hebt weten te beheersen, dan je kunt je inlichtingendienst maar één keer inzetten. Ze hebben een handenvol aan de Jordaan, aan de westelijke Jordaan over. Daar heb je Joodse nederzettingen. Daar houden ook naar verluid Joodse fundamentalisten huis onder Palestijnen. Dus dat is een permanente situatie waar nieuw gevaar uit kan ontstaan. En waar landen die daar sympathiek tegenover staan ook militaire consequenties aan kunnen verbieden. Het idee is dat men zich te veel gefocust heeft op de westelijke Jordaanoever. Te veel gefocust heeft op Hezbollah, vergeet hij ook niet, vanuit Libanon. En dat men dacht dat Gaza redelijk in de hand kon worden gehouden. Nou, als je dat combineert met een minutieus uitgevoerde aanval, raketten, dus je aandacht wordt afgeleid door raketaanvallen. Vervolgens komen er mannen met vliegtuigjes of met zweefdingen over de muur heen, want die houdt zo'n muur natuurlijk niet tegen. Ze zijn ook nauwelijks te zien met een radar. En vervolgens ook met groot materiaal een stuk uit die muur weggevaagd en gaan motorrijders naar binnen. Ja, dan ben je opeens, moet je reageren. En dan... Maar is het niet toch gek? Ik bedoel, ze worden altijd beschreven als de beste inlichtingendienst ter wereld. Ik ben fan van Ajax. Dat vond ik altijd de beste club van de hele wereld. Ja. Maar je weet dat dat niet altijd goed gaat. Nee. Ook daar worden fouten gemaakt. En vergeet niet, Israël is een land wat in voortdurende staat van oorlog is. Daar staat het brandalarm altijd aan. Dus als bij jou het brandalarm dag en nacht afgaat, op een gegeven moment krijg je er zwakke plekken van. Dat zal wel meevallen. Natuurlijk worden daar fouten gemaakt. Dat kan niet anders. Ook Diana Matroos vind je in de BNR-app. Ja, inderdaad. Je kunt live naar mij luisteren tijdens de Big Five. Ook handig in de BNR-app. Breaking nieuwsmeldingen, maar ook het allerlaatste zakelijke nieuws. En je vindt in de app alle BNR-podcasts, waaronder Wetenschap Vandaag. Download nu de gratis BNR-app en blijf scherp.